Een wat minder tof verhaal wie natuurlijk 2 weken verlien. We waren al een beetje opschrikt, maar de mensen die bij mij op de bank zitten nog volle meer over een verschrikkelijke bron. Dat wil je sowieso net mijn meisje natuurlijk. Maar zeker net in een prachtige boerenpleets waar je met een heel soort muziekhistorie. Toen kwam Ernst Langhout, Jan Switters en nog 4 oren meesken. De pleets intussen is plat. Helemaal uitbaat, het hoes de Nijstek. En ik denk, ik mag maar eens even hoe het mij de man is. Ernst, om met die te beginnen, is het met die. Hoe is het met die? Ach ja, nee. Gewoon even de microfoon erbij zo. Oh ja, hier een speler en een microfoon vergeten. Ja. Na omstandigheden gaat wel goed. Ja. Ik ben wel wend om op... Ja, alles is voort. En het ergste vind ik mijn teksten van 50 jaar. Wat lang net al digitaal weer, dus wat net op cd en plaatkaam is. Dat is die lietse boekjes van 1973 zo'n beetje. En dat is al je voort. Ik heb lang goed op post. Ja, dus dat vind ik het ergste hoor. Want gitaren, ja, die ben ik weer om te keepjen. Foto's net. Foto's uit Rusland van 30, 34 jaar verleden. Ik alles verdwenen. Dus dat vind ik wel het ergste. En dan al het horen, ja. Het is een mooie oud plaats wat je in 40 jaar wennen gaan. En dan vaak naar de balken stiert te zien. Wat had ze dit destijds knap in mijn kwazetten in 1860. Zonder bouwtekening. Ja, dat is al de tijd dat erop bracht. Maar van de andere kant, de grote tuin waar ik 300 bijenplanten had, die is er nog. En gelukkig had de verzekering en dat honger op. Want de wie bedrijfsuitoefening kwam, omdat we hoeveel ruimte zijn studio bouwt hier. En ik heb er nooit bestilstaan, omdat ik even nog een verzekering worden moest. Dus daar hing ze moeilijk hoe dwangkind. Als ze net die, dus nog even in elk geval verder. Dus er is een hele protte voort en het is raar gezicht om naar die albaande bende te zien. En te denken dat ik zelf wel het grootste deel van mijn leven heb ik dat erop gebracht. En wat binnen een protte mensen de revue passeert, dat merk ik nou. Mensen die de crowdfunding is opgestart, dat er op Bernard Holtrop. Die repeteerde in de jaren 80 met zijn bandje Beus. Die had ik volgens mij wel 30 jaar net sprutsen. En dan komt dat al je los. Dus om nog maar te zeggen, ik timmer net zo hard meer onder dik. Dat hoeft ik net. Ik ben wat kieskeuriger geworden. Wat ik wel speel je wel en wat ik net speel je wel. En dan denk je de plaats, nou ja, ze ben je misschien ook wel haast vergeten. Hoewel ik je vaker nog van, dan wist ik weer op. Dus dat gaat wel terug. En nu kom ik erachter dat de meesten me helemaal niet vergeten binnen. Ik lees nieuwe contacten die ik al 30 jaar net hoor. En dat is uit Rusland, uit de rest van de wereld, hier en daar. Maar gewoon uit Friesland, bandjes die het bij ons repeteerd hebben. Dat ik zit nou te zeggen, wat binnen een godsgruwelijk protte mensen op die plaats was. Gewoon hadden er wennen, een hele protte haar repeteerd, opnames maken. Mensen ben erop gegroeid. Mensen die tijdelijk wennen. Mensen als Jan was net van aankomst. Nee. Jan, hoe is het bij die? Want du bent nooit 2 weken verder. Ja, nou ja, ik heb helemaal niks meer. Nou. Ik hier gewoon... Het enige wat ik nog hier wie mijn kleren, ik hier, precies maar. Want toen is de studio daar, de Wenners daar. Hier is van 30, 40 jaar historie. Ja. Om opnames daar te lezen. Ja, zeker. Vanaf 85 ben ik daar al, heb ik opnames gemaakt. En niet alleen daar, maar voorplakken ook. Live opnames maken door de hele Europa eigenlijk. Af en toe heb ik opnames maken met bands. En dat heb hij alweer verzameld in mijn studio. En ik een protte in mijn huis. Maar ja, zo van, ik lees het op 2 plakmodel. En dan bloot er wel iets hoor. Maar nou ben ik al 2 plakken ben voort, weet je wel. Dus, maar het ergste, dat is heel erg. Het allerergste vind ik dat ik ben mijn kat kwijt. Ja. En nou zitten ze heel protte van, ja, die komt misschien nog wel eens waarom. Die is het weiland in vluchten. Maar ik denk het net. Ik denk dat er echt wel verbaand is. Dat is het allerergste. Nou, en dan inderdaad, mijn audioarchief, wat ik heb. Dat is verschrikkelijk rut wie dat. Maar ja, het is weg. No? Ja, en wat ergste ik zei, het materiaal, ach, dat komt wel weg, weet je wel. Want ik krijg er even in de studio hier. Oh ja, die koptelefoon, ja, die hier ik. Oh ja, die hier ik. Oh, dat hier ik. Oh nee, wacht even, ik heb naar je koptelefoon gekocht, want ik moet toch wel verder, want ik ben opname maken.
toch weer op een andere locatie. Dat was van alles wordt hulp aanboden. En materiaal. En kom je met wel. En kist je wel aan de gang. En kist daar wel aan de gang. Ik hier opnames plant. Met Liz Young. Een rockabilly band. En dat moest toch in natuurlijk. Maar dat is ik voor mezelf. Even met muziek bezig. Dat is gewoon. Nou ja, je dat 40, 50 jaar door. Hè? Zo dan is dat een verzet. Zo, en ja, voor de rest, ja, fysiek is het hartstikke goed. Ik ga 3 keer in de week ik naar de sportschool. Dus, Ja, maar mentaal... mentaal is het nog steeds... ja, af en toe hebben we berusting erin. Zo van, ja, ik ben alles kwijt. Ja, fuck. Maar dan wordt er weer... godverdomme, ik ben alles kwijt. Weet je wel? Ja, en dan ik heb dit, ik zoek dit. Oh, dat heb ik daar nog lezen. Oh nee, dat hek net meer, Jan. Dat hek net meer. Het is al je fut. Ja, en nou ik... Maar al je hulp van heel veel mensen, nou ja, wat ik al een paar keer zei, ik herken wat in het verleden toch wat goede dingen. Want ik krijg van alle kanten hulp aan onbenen. Wist wat voor mensen, kist dit broeken, kist dat broeken. Ik zou weer een studio bij me dan, maar ik wil eerst een plaats hebben, of een plekje hebben, weet je wel, en materiaal en alles, weet je wel. Dan, dat is materiaal, dat komt wel weer. Maar ja. Ernst, kun je ook mentaal wat verstouwen? Ik bedoel, dit ben wel klappen, hè? Ik bedoel, ja, maar ik ken wel aardig hoe dingen, als ik dingen verlies in het leven, hoe lang het, of het nou mijn mem is die deed wordt, of mijn beste vriend, of de players die het opbaant. Als het 1 keer gebeurd is, dan is er iets van, ja, dit is nou saai. Ik vind het heel verschrikkelijk. Ja. Maar daar wil ik net in zitten. Die knop had al een beetje omzetten of net? Ja, en nog een groot teken. Vooral omdat we verder bouwen kunnen. Ja. En ja, zoals ik zei, ik heb wel aardig. De viel zit wel, maar ik ga me net erin wentelen. Zo van, oh, wat vreselijk van mij, oh, wat een drama. Ja, het is een drama. Maar ik had er niks aan om daarin zitten te gaan. Dus daar stik ik net in elkaar. Dus die kant had het toelibben, hè? Huh? Die kort had het toelibben. Gelukkig al. Hij zit onder de brandwond en had een zwaar trauma. Ja, maar die libbert wel. Die is uit het baandehuis wij vlucht. Ja, dat is een van de fjouwerkatten. Maar die horen we in boeten. En dit vind ik heel erg. Mijn favoriete kater, Tikker. En hij had nou een hele... Hij ligt wel op een Siamese. Want zijn hele dikke kater hier is van de kop afbaand. Hij had een herend verbaand en een noos en de poortjes alle jaren. En de eerste 2 dagen kwam er net onder het bed wij. Toen zit we in een hotel. Nou, toen ik mijn pleister op het bed. Begonnen we wat water te drinken en wat te eten. Dat komt wel goed. Maar op het nipperke. Die moet echt door de vuurzee naar boeten scheurt. Maar want je man wen uiteindelijk op dat hele terrein met zijn seizen. Is er een van die seizen nog in gevaar geweest? Nee. Nee, net echt. Alleen ja, ik ben er op 2 keer de plaats in West. Met mijn stomme kop zei ik. Ik ben in feite nog tot ik heb waarschijnlijk dan nog mazzelhoen inderdaad. Ja, ik ben er 1 keer in West. Hek nog geprobeerd wat te redden. En de 2e keer erin heb ik me allerlei... Ik weer aan het werk in de studio. Ik weer mijn koptelefoon aan het werk. Want ik weer met een laptop bezig. Dat weer op dat geval wat makkelijker. Maar gelukkig weer douwe muzikant weer daar. Er kwam een praatje met mij. We spullen opheen. Dus ik hield geen koptelefoon op. Het hier hele oor erin herkennen. Als ik daar lekker aan het prutsen weer met mijn koptelefoon. Dan jij ik niks. Dan ben ik met muziek bezig. Totdat het plafond in elkaar startte bijvoorbeeld. Maar ja, ik ben het... Dat roen gelukkig hoors, dus ik ben wel de studio ingegaan, tot de lange gang. Maar op een rondwijs, dan voel het dak, voel al op het plafond van de studio. Dat jerde ik al, dat weer al een helse baal al. En toen ik tot de gang heen vluchtte naar buiten, zeg maar, kwam het vuur al tot het plafond heen. Dus het weer eigenlijk, er stond buiten van, muk nog 1 keer? Nee, dat kan dat meer. Maar toen weer de politie en de brandweer al, die zeiden, hier komen. En toen ben ik naar die man tegen. En dan besefte ik wel, ja, godverdomme, mijn kat zit nog in mijn huis waarschijnlijk. Ik moet wel waarom. Dus ze hebben me met 2 man vasthouden moeten, want ik wil wel waarom. Mijn kat moest eruit. Dus ja, dat is van die momenten. Het binnen jelle uren, weer alles plat bijna. Binnen jelle uren weer het gebeurt. Dus ja, je moet aan blussen. Ja. Mijn broer Sjerk en Jan, ik ontdekte het vuur achter de keuken. Nou, ik ren het huis in, ik zei, Sjerk, we moeten even wat blussen. Ja. Daar, Sjerk, mij brandt me en Jan, mijn brandblussers naar boven.
En het liep op een bepaald moment, dan zien ze dat vuur uit. Maar het is op Noordheer, Salderien, Noordpleets. Dus ze wissel je van brandbluster, we in draaien. En ze draaien zich om en de hele score zit voor Rijk. Dat ze zeiden, mathematisch dat we weer voortkomen. Ja. Daar is mijn zaklampjes hoe de vlier de leiders weer zocht. Ja. En ik ging tegen de brandwacht bellen. Zei van, nou, dan kan die het vuur in controle houden. Nou, een kwartier later zei ik de vlammen uit het dak slaan. Toen wist ik, alles gaat plat. Ja. Dit is einde verhaal. Dit wordt nablussen. Ik kom zo snel. Ja. We praten aan verder. We gaan even weer om in de tijd. Want Ernst wie ongeveer 2 jaar verlien in dezezelfde studio. Had er solo spelen. En vond het wel mooi om die opname nog eens even jaren te letten. Dit is een solo in Noorderwind Live. Mem neem dags mijn medailles mee. Ik jou er niet meer voor. Het zuster valt als op een laatste dag. En ik wil zo laat op de hemel door. Op de hemel door. Ik wil maar zo laat op de hemel door. Ik wil maar zo laat op de hemel door. Slag op slag op de hemel door. Slag op slag op de hemel door. Neem ik mijn wapens mee. Ik zit net meer op een oor. Wanneer de nacht valt door de dij. En ik wil zo aan op de hemel door. Op de hemel door. Ik wil maar zo laat op de hemel door. Ik wil maar zo laat op de hemel door. Op de hemel door. Slag op slag op de hemel door. Slag op slag op de hemel door. Ernst Langhout van 2 Vlindjeren solo in de studio. Ja, muzikant in hart en nieren. Joert de gast in verband met de plaats die er opbaat is. Meisjes Seizen wenden ze daar. Jan Switters is in studio daar met ongelooflijk volle opnames van de oorronde. Nou, neem het maar 30, 40 hier. Ernst zijn hele historie leidt daar. Nou ja, de knop om heel, zeg maar. Je zullen wel wat herstellende wijzen. Maar nou ja, je stelt al aardig wat energie uit, mag ik zeggen. Ja, maar zo viel het ook wel. Het is van, nou strijdbaar. Ja, gebeurd is gebeurd. Dus dat stond gewoon niet lippen. Wat ik zei, dat nog mijn beste maat die God of doet mijn mem overleed. Dat rekkert me wel, maar ik ben net wekenlang helemaal van slag en ik hoek in therapie. Dat is gewoon, ik kan wel aardig accepteren dat het lippen jouwt en neemt. En nou had het een beste hap nom. Ja, oude opnames die ik nooit op een plaat kan binnen, weet ik wat, privéfoto's, de hele boel is voort. Maar ja, als iets nu een keer saai is, dan kan ik er wel aardig oerheen stappen. Ja. Zo van, nou ja, dit is nou gebeurd, clear. En, ja, tussen aanhalingstekens goed nice. Ja. In ieder geval, de plaats kan herbouwd worden.
Verzekering komt door de bregen en dat honger eerst nog maar een beetje om, omdat wij daar trotjeren heen wel bedrijfsmatig bezig gong binnen. Ja, het is begonnen met een oefenruimte van mijn band te visiten, maar ook al honger hoor aan de telefoon. Keer waar ik bij hem repeteren, ja dat kon wel. Ja, toen kwam Jan, die begon opnames te maken en uiteindelijk is het uitgegroeid tot een studio werd in elke week eens aan het zien bands repeteren, werd cd's en soundtracks van clips waar de honger op 100 oren maken binnen. Ja. En trotjeren heen, ja precies, voor videoclips. Ja, en dvd's, en die is er nog. Ja, en alles. Die is er live. Ja, dus en zo is dat groeit. Maar om het verzekeringsverhaal even nog te maken. Die zijn... Die hin deze kind, want ze hadden ook wel onderzoek naar die. Ja, er waren mensen bij in. Ik zei, dat is extra gewoon groeit. Mensen vregen weer rond en dan best hij niet eens verhuurder. Dus dat is met de studio weggang. Nou, daar hingen ze heel moeilijk hoe het kind. Want de Polis, dat zien de Polisbreuk gooien kind. Ja. En ik niks van. Alleen maar een hoop verbaande rotzooi op een groot stuk groen. En ook hebben we gewoon plannen maken voor de toekomst. Dus dat jouw het was san oren energie. Ja, want toen werd het op dit stuit mijn broer in een huis ingouwen. Dat is heel vier van de players al. Dus ja, in dat opzicht had het plakje. Jan, hoe zit dat met die? We hebben best toe op dit stuit. Had het plak daar? Nou, ik logeer op het ogenblik bij de vriendin. Dus dat is even bij helpen. Maar ja, het is los. Toen moest ik wachten tot die plaats natuurlijk weer heropbouwd is. Om die studio. Maar wat had je al plan voor in de tussentijd? Want de Soest in principe in een andere studio die werk ik dwaan in voorlopig. Ja, dat doe ik nog ik. We gaan opnames maken bij de studio van Douwe Boy. In Friendship, daar hebben we nou een goede deal. Maar daar kan ik op meisjes. Kun je er in ieder geval trok in? Ik kan in ieder geval opnames maken, ja. En mixen doe ik nog mijn koptelefoon. Maar dat is wat oors maar. Er werden al die acties viert. Ja. Verschillen lijken. Ja. Op dit tijd kist al Jilt zwatten. Hoeveel ben er eigenlijk maar net momenteel? Hoeveel acties bedoel je? Nou, er is een actie voor de bands die er spelen. Ja. Er is een actie voor Dijn, volgens mij, en een actie voor Ernst. Hè? Ja. Dus er zijn crowdfundings opstarten. Er is hier van Ernst opstarten en er is hier van mij opstarten. Voor je persoonlijk, zeg maar. En er komt nou een benefiet voor gedupeerde muzikanten. Maar er zijn een protte muzikanten die hier hun spul bij mij in de studio. Er ben het spul kwijt. Nou ja, ik bedoel, dat is, ten eerste zat er een heel groot vintage spul bij. Nou, we kregen die bandtune hier. Ik zei, ja, een mooie oude Power City stond daar. Ja, ik hier 12 London Cities en zo weer verschillende met oude buizenversterkers aan. Allemaal fut, no? Dus het zie je maar, dus een week vreed komt er in het Rockcafé. Komt er een benefietavond voor de muzikanten. 10 maart. In Snits. Ja, in Snits, in het Rockcafé, dat is Krek Iepenen. En hij boort direct aan van Jan, de oefenruimte bandjes, die kennen je door de week wel, want ik ben door de week tegen. Ik ben alleen de Vreedse Sneurziepen, dus je ken je oefenen. Henk Hazenberg is een oude muzikant, een oude drummer en van Enquest. Die oefende ik al jaren bij mij. Dus het is ons kent ons en we vertrouwen elkaar. En ik heb de sleutel van het café. Ja. Ik kan hier bandjes kunnen oefenen. Iedereen met tevreden. Het is wel een gedoe, maar het is fantastisch dat dat zo kan. En we krijgen in Boorwerk ben we bezig met een benefiet voor de boerderij. Op sneu 20 april en op snij 21 april. Maai, toch? Mooi. Oh, maar ja. Maar dan maak ik het weer even. Nee, inderdaad, maar hoe meer, hoe beter. Ja, toch? Nou, we doen wel op. Ja. Nee, 20 mei. 20 mei. En het is een Jan met wat huddere klanken en een Jan met wat rustigere muziek. Ja, de sneurte jongens, dan komt speciaal Strawelte. We bij elkaar. Sjoerd, de bassist, die went het in Spanje. En Klaas Land, die belde hem op. We moeten wat want voor Jan en van Ernst voor de boerderij. Of voor dat geval, dan kom ik even speciaal hoe en dan oefenen we even. Strawel te spelen. Human Alert is ik al 10 in Rutmanander. Die kom ik speciaal weer bij me, die speel ik. Nou ja, en ik heb zelf ook mijn eigen band oppakken. Dat was een doorstaat eigenlijk van Murder Incorporated. Die spelen ik, zeg maar. Ja. En Snijns, dan hebben wij dan Snijt de Midjes. Dan niet de plannen binnen bij de Visitor, nou Ernst? Ja. En meer. En daar heeft Ernst wel wat meer weer hoe te vertellen, denk ik, wat er op Snijt de Midje komt. Het plan.
Misschien dat ik nog een optreden met Johan doe. En Johan met de Keus. visitor. Johan Keus, Ja, dat ik stond je niet meer spelen. Dus, en de visitor dan maar weer eens voor een reunie bij elkaar. Deze keer voor een orengelegenheid. Ja. En wat hebben we verder Ja, eigenlijk de nog op de laatste snijden keer dat met je je? hem bij me wint, dat was het 50-jarige bestaan van Jan Switters. Ja, klopt. Dat doet nou wat oors. Ja. Acties genoeg dus. Nogmaals, Snits in het Rockerfeest, neem ik het maar even, 10 maart. En dan 20 en 21 maart in de Balwerk in Snits hebben we nog even een huddejonne en een wat een rustig meeje. In ieder geval beide opbrengsten gaan naar deze beide heren en ook naar de bands die daar dus oefenen. We praten Dan Veerderman. Mooi dat je hem erin wint. Ja, hartstikke mooi. Een heel soort sterkte nog een met verwerking. Want dankjewel. ontzettend moedig om hier toch zitten. Mijn pro-energie. Maar het zie je hem nog wel eens hoe de grauwe gaan tegen. Ja, zo nog een stukje bij beetje. Ik bedoel, het zingt al je stuk voor stuk in. Maar goal even terug.